Op zoek naar ontbijtinspiratie, weg met die boterham met pindakaas, kaas of jam. Gezond hoeft niet saai te zijn, we gaan voor pannenkoeken. Normaal gezien gebruik je bloem voor pannenkoeken te maken. Ik maak deze met banaan. Vetstoffen gebruiken hoeft hier niet, want ik gebruik gewoon een anti-aanbakvel. Hij is niet verbrand, ik kan echt wat koken. Dit komt gewoon door de suikers in de banaan. Oh, dit is mooi. Yoghurt, frambozen. Dit is voor één persoon en lekker met gemberthee.